Tip 1 voor als je bezig gaat met rolschaatsen. Rechtop staan, gaat niet goed komen. Altijd flink door je knieën heen. 1, 2, 3, 4. Spin. Ik heb een vriend en die zei tijdens de coronatijd van... hey, wil je er niet ook weer wat meer op uit? Wil je niet ook een keertje gaan skaten? En toen zag ik al die skilers en ik dacht, nou, vind ik eigenlijk helemaal niks. En ik zag ergens een stukje reclame voor rolschaatsen. En die waren gewoon hartstikke mooi. Lekker kleurig en zagen er gewoon leuk en fris uit. Ik kwam wat filmpjes tegen van allemaal mensen die allemaal verschillende trucjes deden. En dansjes en gekkigheden. En toen dacht ik van, eigenlijk wil ik dat wel proberen. Ja, wat je natuurlijk normaal ziet met rolschaatsen en skileren is dat mensen op deze manier stappen. Dus wat ik in het begin deed was eigenlijk alleen maar bubbels maken. Want op die manier hoef je je voeten niet van de grond te tillen. Wat een stuk minder spannend is dan wanneer je dus wel zeg maar, op één been moet gaan staan. Ik heb het in huis geprobeerd. Het ging heel slecht. Ik vond het heel eng ook, heel spannend. Ik heb het een paar keer 's ochtends om 7 uur in het park op het asfalt geprobeerd. Dat was niet te doen. En ik kwam hier voor het eerst in het zaaltje en toen dacht ik van... Dat is wel heel mooi. Dat is een gladde vloer, daar zijn geen takjes, daar zijn geen loslopende honden, daar is geen weer, geen wind. Ik dacht, ik vraag het gewoon even. Ik trek de stoute skates aan. En nou, nu zijn we hier eigenlijk. We beginnen links, hè? Ja, ik kan wel tellen. Maar... 1, 2... Het is niet een kwestie of je gaat vallen, het is een kwestie wanneer je gaat vallen. Het is ook te zien in de video. Ik ben er net ook al een keertje gevallen. Indy ging net ook al een keertje. Het hoort er gewoon bij. Ook mensen die al heel erg goed zijn, die dit echt al 30 jaar doen, die vallen. Wat ik onlangs heb geleerd, waar ik wel een beetje trots op ben, dat is dus de barrel roll. Dan ga je op deze manier altijd zo door. En je kan hem omdraaien. Oh ja, en eentje die ik ook heel cool vind. Dat heeft ook best wel een tijdje geduurd. Zo alleen op je hakken. Op die manier. Op die manier om. Ja, dat gewoon vrijheid. Ik denk dat dat een beetje echt het ding is van... Ja, je gaat ook best wel snel. Vooral als je aan het draaien bent, dan voel je ook de wind door je haren en zo. Dus dat is wel heel leuk. Ik vind het met name heel leuk dat het heel vrij is. Dat iedereen gewoon welkom is zoals die is. En iedereen mag gewoon zijn ding doen. En ik vind het een superleuke sfeer, want we leren allemaal van elkaar. En iedereen heeft eigenlijk een speciale move of iets waar die heel goed in is. En dan kun je altijd elkaar vragen van, hey, hoe doe je dat eigenlijk? En dan op die manier worden we met z'n allen beter. Dit lijkt niet per se moeilijk. Het is in het begin heel erg lastig. Stilstaan met je voeten naast elkaar rechtop. Dus ja, dat.